Daar moeten we een gat in boren. Wacht even, zie je nou? Werkt hij nou weer? Inderdaad, een gat in boren, vind ik ook. Het heeft zo geregend, ja, nou, zoveel heeft het geregend in één nacht. Goh. Moet naar hoeveel inches dat is, dat is gigantisch veel. Nou, het is gisterochtend begonnen, dus het is inderdaad bijna 24 uur. Maar kijk, als er geen gat in zit, heb ik geen... Daar moet gewoon een gat in. Hier. Ja, ja. Een groot gat. Oké. Nou, dat doen we dan. Zullen we eerst leegmaken of zo? Ja, we hebben Jamie niet. Nee, het is op vakantie. Maar het is ook kerst. Huh? Het is ook kerst bijna. Het is kerstvakantie, laten we zeggen. Nou, wat nog meer? Nou, vertel eens nog wat meer. Wie is die poes dan? Oh, ja. Oeps. Oeps. Nou, oké, weg die handel. Dus die poes is hem gesmeerd. Ik kwam net aanzetten. Kijk, er zit wel een gat in. Werkelijk. Zie je het? Waar? Even kijken. Hier? Er zit een gat in, maar alsnog is hij... Ja, maar ja, als het zand er allemaal bovenop ligt... Oh, nou, that's the problem. Huh? Ja. Nou, nog een keer een gat maken, of een andere gaat of zo, ik weet niet. Maar inderdaad, ja, nou ligt er ineens een hoop water. Ja. Goed, goed gedaan dan. Nou, vertel nog eens meer. Wat hebben ze bij de buren gedaan? Hebben ze een klein huisje gebouwd, toch? Ja. Nou, we hebben goede buren. Ja, dat is fijn. We kunnen geen betere buren wensen. Ik heb zijn telefoonnummer naast bij de keuken, bij de telefoon. En ik weet zeker dat als ik nu bel, dan staat hij over 2 minuten staat hij hier in de tuin. En dat is een heel fijn gevoel, als Mark er niet is. Ja. Ja. Maar dat meen ik echt hoor. Ik voel me heel veilig hier. Ja. We hebben ontzettend veel fijne mensen om ons heen. Ja. Maar geen paarden meer. Geen paarden meer. Maar ja, ja dat, daar had ik toch niet zoveel mee te doen. Behalve het voeren. Ja, ja. En even kijken of ze goed waren voor de stal gingen. Ik mis het wel een beetje, maar aan de andere kant, ik kan niet alles bijhouden. Nee, dat is waar. Dat klopt. Maar ik ben bijzonder happy. Mooi zo. Heb je nog plannen voor de rest van de kerst? Ja, ik ben niet zo feestachtig. Je hebt slijm op je lippen hier. Ja, nou, is weg. Dan moet je op de... Gadverdamme. Nou ja, oké, whatever. Ja. Vertel eens iets meer over deze poes die aankomt lopen. Deze poes... Ja? Die slaapt s'nachts... In mijn slaapkamer. Ja? En dan laat ik hem eruit en dan gaat hij helemaal rondlopen. Ja? En dan zit hij buiten bij het plat te wachten tot ik hem weer binnen laat. Wat een asshole. Ja. Ja, poes. Ja? En als je nou vraagt hoe kom je in die poes, zou ik het niet meer weten. Nee. Maar ja, poes, als ik nou ga zitten... Ja. Dan komt hij erbij. Zie je? Ja, ja. Dat noemen ze predictable. Ja, precies. Ja? Nou, ja. Schatje. Mooi zo. En heb je nog snode plannen voor volgend jaar of zo? Volgend jaar? Of volgende week? Vanmorgen. Vanmorgen. Heb ik niet eens een plan. I take it as it comes. Ja, ja. Nou, dat is ook makkelijk zo. Dat is wel goed, ja. Ik heb mijn brace om. Ja. Maar je bent gevallen, toch? Ja. Hier. Ja?
Nou, maar doet het pijn? Nee, helemaal niet. Oh, oké. Okay. Ik moet alleen zorgen dat ik dus kleren aan heb wat hier overheen gaat. Ja, ja. En aangezien ik genoeg kleren heb, is er altijd wel iets wat past. Ha? Ja. Nou, verder is dit achter ontzettend veel water. Het zal best. Laat het even zien. Nou, gaan we kijken. Nou. Pas op hoor. Dat is niet op die... Het zijn de honden die hier begraven zijn. Ja. Elke steen is een hond. Ja. Het is dan... Ik geloof dat Wodan is. Ja. Een van deze is Kuma. Misschien is dat Kuma? Of deze is het laatste. Dus dan is die misschien Kuma. En dan... Dit is ook een grote hond. Welke weet ik niet meer. En dat is die van papa. De laatste hond. Die daar ligt, dat ding daar. Nou. De kans moet wel erg absorberend zijn, want het is helemaal onder water gisteren. Ja. Dus de grond is droog. Was droog, laten we zeggen. Ja, ja. Kijk, dat moet zelf verteren, want dat kunnen we niet wegslepen. Nee. Het ruikt wel erg lekker. Ja, hè? Ja. Dat is wel fijn als het zo lang regent. Met de lucht zo. Kijk, we hebben altijd gezelschap van de poes. Mooi zo. Die gaat gezellig met ons mee. Poes. Poes heeft niet eens een naam. Het is gewoon maar poes. Dat is Rainbow, dacht ik. Hey Rainbow. Ik loop in ieder geval lief mee. Dat soort dingen die... verbrand worden. Maar ja, oma zou zeggen, dan hoef je niet naar de muts te zoeken. Oh. dat is een, oma zei dat dan. Dan hoef je in ieder geval niet naar de muts te zoeken. Leuk. Nu, heb je nog iets nieuwjaars of kerstwensen of iets dergelijks voor de people back home? Moet je die lucht eens zien. Wat een mooie lucht, zeg Jezus. Dat is echt crazy. Voor de people back home? Ja. Nou, ik hoop jullie fijne dagen hebben. Ja. En niet te veel eten. Nou. Alles met mate. Oh, werkelijk. Ja. Hadden we er net zo zin in. Ja. En dan mag het niet meer. Ja. Alright. Nou, als laatste nog papa. Papa is een hond. Hoe heet die ook alweer, die hond? Weet je wel, die hier begraven is? En die hond gaat niet dood. Hoor ik hem nog zeggen. En die hond gaat niet dood. Ja... Moet je kijken hoe dat. Hoe dat gevaarlijk is. Ja. Ja. Je hoeft het niet. Mam, pas op je rug. Laat maar even staan. Laat maar staan. Ja, dan moet een schop onder. Ja, nou, dat gaan we nu niet doen. Dit is dus het graf van de hond van papa. Nee, heet het Dorobo. Heeft hij zelf gemaakt? Ja. Heeft hij zelf gemaakt, ja. Dorobo. Ja, die had kanker aan zijn poot. Daar konden ze weinig aan doen. Maar ze konden de poot wel afhakken, zeiden ze.
Konden wat? Ze konden de poot wel afhakken bij Sirius. Ja, ja. Ja. Maar ja, je neemt zo'n beest dan het hele leven weg. Maar goed. Maar goed. Je ziet dus wel, er is altijd genoeg te doen. Right, dus mensen mogen gewoon komen om te helpen of zo? Nee. Ook niet nodig. Oké, nou alright. Nou ja, dan komen ze maar om taart te eten of iets dergelijks. Of met de poes te spelen, kan ook. Hè? Of met de poes. Hè? Die loopt ook om het graf heen, over de steentjes. Ja. Of met de haan, die komt ook aanlopen. Nou, inderdaad zijn ze wel jouw beste mates. Ja. Ik kom altijd... Overal waar ik ga, heb ik beesten bij me. Nou, goed zo. Maar we moeten nog wel een paar van die kippen erbij hebben. Ja, in het voorjaar. Ik heb weer chicks erbij. Ja. Dat is een goed idee. Want het is wel erg sneu in zijn eentje daar. Oh. Wat een vooruit. Het gras heeft papa zelf gemaakt. Ja. Nou, hij zal blij mee zijn als het schoongemaakt is. Onderhouden wordt, hoe noem je dat? Whatever. Oké, nou. Sayonara. And it's going to be a beautiful day. Wordt heel leuk. Een mooie dag. Want vandaag is het de 23ste. Gaaf, hè? Ja, gaaf.